is the energy vibration lezing voor de sun, moon en rising sign voor de Steenbok mensen. Het is de vierde kwartaal van het jaar 2018. En in deze kwartaal heb je de energie van triumph, succes, doorzetting voor morgen, positive energy. Ik moet even tegen jullie zeggen dat het is goed om cross-lezing om te kijken. Wat is cross-lezing? Is dat je kijkt voor je partner, je kijkt voor je kinderen en je kijkt voor je familie, omdat dat is goed. Je ouders, omdat dan weet je hoe bepaalde situatie in elkaar zit. Oké? Oké. De algemene energies dat jullie moeten gaan luisteren naar voor deze kwartaal is die algemene energies from de zegwaken. Nou, de energie van de zegwaken is een zeer positieve energie van de zegwaken. This is victory. Victory komt in voor heel veel, maar het is ook verhuizing. En dit is best wel goed, want ik zie een huis hierop, verhuizen. En dit kan in je huis, je gaat je huis verkocht. Als je hebt je huis op de maat verhuizen, je gaat je huis verkocht, je gaat een nieuw huis verkocht, of je gaat even huurder. Whatever de situatie is, ik zie reizen en dat soort situatie komt op. 3 kwartaal, oktober, november en december. Je hebt vuur. En geloof me, in oktober, sommige van jullie gaan vuurwerk maken, want daar is een situatie around jullie waar daar is licht en bedrieg en je gaat echt staan, echt op in je schoenen. En over de liggen en de bedriegen, dat gaat gebeuren. En het gaat over de energie van je erfenis. Sommige van jullie gaat even achterkomen dat iemand probeert je erfenis van je af te nemen. En je gaat echt in je schoenen keihard staan en zegt nee, dit gaat niet gebeuren. Oké, en dat is in oktober. Ik kenteken een kind, want ik zie die energie van een jonge ziel hier, dat het is gebeurd. Nou, beoordeling komt op en beoordeling komt op voor jullie. En ik heb mee te maken met beoordeling is met een vis. Iemand dat is een vis of een schreef. Ga informatie aan jou vertellen, oké? En dat is in de maand van november. December is een positive month. Dit is ook de energy vibration van deze kwartaal. Echt krachtig voor jullie Steenbok mensen. Nou. En de energies van de maand van oktober is heel veel liggen en bedriegen en jaloezie. In de maand of oktober. Heel veel liggen en bedriegen en jaloezie. Je hebt de raad van fortune, dus dit heeft mee te maken met een erfenis. Omdat hier zitten de oude mensen dat hebben de erfenis achtergelaten voor jou. En iemand probeert van jou af te nemen. Oké? En het ken je ouders. Ik zie dat sommige van jullie is je ouders of iemand anders dat hebben erfenis voor jou achtergelaten. En iemand probeert van jou. En je gaat echt stervig in je schoenen staan. En dit is teken iemand dat is een scorpion of een crave persoon. Oké? Dus eind november tot december ga je stevig in je schoenen staan tegen iemand dat is een scorpion of een crave persoon. En zeg, hell no, je hebt nooit voor je oma of je opa op gaan bezoeken. Die hebben dit van mij achtergelaten en nou wil je het hebben, zo werkt het niet. Dus je gaat echt steviger uit in je schoenen. En dit heeft mee te maken met een huis. Oké, dus als sommige van jullie hebben een huis in het te verkocht. Het wordt verkocht en je komt van je burden af. Oké, dus als je heeft een huis in de verkocht staan, het wordt verkocht en je gaat van je burden af. Oké, en dat is goed. En ik zou zeggen, als je de huis verkocht, ga even lekker iets goed doen met het geld. Zorg dat je hebt geen over te betalen. Als je gaat een huis verkocht en verkocht het voor heel veel. En zorg dat je hebt geen overgeblijven dat je moet even
daarover te gaan nadenken. Want in de maand, wat ik zie hier is dat heel veel van jullie gaat echt problemen met je kind krijgen. Of met mensen die jaloers zijn. Omdat het gaat over een erfenis. En de erfenis heeft mee te maken met het huis. En in de maand van oktober wordt het verkocht. En heel veel jaloezie en dat soort van dingen. En je gaat zeggen nee. Nee, nee, nee. Hier hebben wij een situatie dat heeft mee te maken. In november, in december, je komt tegen een situation dat heeft mee te maken met een scorpion of een grave persoon. En die heeft mee te maken met de house of op je werk. Dus voor sommige van jullie is je huis, voor sommige van jullie is op je werk. En je krijgt wat hier om te horen. En het is best wel in een positieve licht, want dit brengt een eind, daar komt een solution, een oplossing daarvoor en het komt tot een eind. Dus we gaan even bekijken de maand van oktober. In deze kwartaal wat gebeurt is dat sommige van jullie krijgen geld. De huis wordt verkocht in oktober, dus je krijgt dat geld. November is een echt succes in je leven. Whatever gebeurt in november is echt succes. Een triomphant out of een situatie. En december heb je mee te maken met de koningin van de cups. Dat is een viskreef of een scorpionnetje. Met je financiële situatie, probeer in oktober je debt te betalen. Als je hebt achterstandige debt, probeer doe dat, betaal het af in oktober. November is een situatie waar je gaat even leren om te manifesteren voor de maand van december. In december je gaat even dromen. Voor sommige van jullie in december, je krijgt informatie vanuit je droom, oké, in de maand of december. Sommige van jullie, dat heb je ouders in een toehuis. Nou, toehuis is voor kinderen. Ken ook je kinderen in het toehuis. Pas even op, omdat je krijgt een extra rekening. En de rekening is de oplichterij. Dus wees voorzichtig daar. Voor de mensen die hebben zijn ouders in een verpleeghuis en zo. Je krijgt een extra rekening. Pas hierop, omdat ze wilden kosten gaan verhuizen. Zorgen hier, pas daarop, omdat ze proberen een beetje diefstal. Month of November hebben de energie van de impartiality. Impartiality van een man in je leven. En jullie man kan hebben de situatie van impartiality. Van iets wat is gebeurd, wat je hebt gezien. Een diefstal is gepleegd of zoiets. En je hebt geen impartiality tegen de persoon. Oké? En dat is voor jullie mannen. Voor jullie vrouwen, er is heel veel joy, heel veel geluk in je leven in de maand van december. Jullie kunnen connecten met de koningin van de cups en daar is heel veel geluk en je winsten, gezelligheid en dit is positief voor jullie. Als ik ga even bekijken naar de energie van de geliefde voor jullie in de maand van oktober, kom je tegen iemand als jullie hebben een vriend of een man, iemand boven de leeftijd van 40, dat is een stiermaak of steenbok. De man is alleen met jou voor geld. Niks meer, niks minder. De man is alleen met jou voor geld. En dit ga je krijgen te horen in de maand van oktober, oké? Dus deze man is gewoon met jou voor geld en niks meer. Oké, er is geen liefde, geen connectie. Hij is alleen met jou voor geld. Als we gaan even verder, we zien een situatie waar sommige van jullie in de maand van november besloten op reis te gaan, maar dit gaat niet gebeuren. Omdat sommige van jullie is zwanger en je liever niet te gaan reizen met je zwangerschap. Oké, sommige van jullie door je kind besluit je niet te gaan. Je krijgt een beetje verdriet, maar je gaat denken, ja, mijn kind of whatever. Voor sommige van jullie in de maand van december, je gaat de situatie niet gaan vertrouwen. Ik zocht mijn bril en mijn bril is in mijn haar.
Sommigen van jullie gaan besluiten dat je vertrouwt een situatie niet. Je vertrouwt je partner niet in de maand van december. En klopt wel, omdat je gaat even achterkomen dat je partner is in een relatie met iemand op zijn werk. Oké? En je wordt echt verdrietig. Eind december, je wordt echt verdrietig. Maar de verdriet komt met iemand dat heeft een man, dat is een donker man of een donkerbruin ogen man of een donker haar man tussen de leeftijd van 30 en ouder, tussen 30 en 40. Je krijgt heel veel verdriet van deze persoon, omdat je vertrouwt dat deze persoon is niet eerlijk en oprecht. Nou, voor de dames dat is connect met een man, dat is Sterrenbeeld of Steenbok in het buitenland, is geen goede relatie. Deze man is alleen voor geld. Oké? Hij wil gewoon zaken opzetten en dat soort van dingen. Hij is alleen voor geld. Laat los. Als je gaat in zaak met deze man of in bed of in water met deze man, je krijgt alleen verdriet. Laatste, want informatie gaat naar je toe komen en het is over geld. Deze man wil alleen geld. Het is over geld. En wat gebeurt hier en wat transformeert hier is dat je gaat besluiten om een nieuwe pad in je leven te gaan. Je krijgt soms verdriet hiervan, omdat misschien sommigen van jullie zijn zwanger. Je krijgt soms verdriet hierover dat het was, waarom heb je niet dit gezien? Maar je krijgt best wel verdriet. Ik zie heel veel van jullie dames tussen de leeftijd van 25 en 40 krijg verdriet over dat je bent zwanger of een situatie in het buitenland is werkt niet voor jou. En dit is voor de dames tussen de leeftijd van 25 tot 40. Sommigen van jullie in oktober krijgen een break dat maakt je verdriet over een situatie. En dat is het eind van een relatie met een man in het buitenland. Ja, het kan toch gebeurt. Het kan echt toch gebeurt. Outcomes. Jullie krijgen de element van de aarde. This is a positive element. Jullie zijn Steenbok. Dit is best wel goed. Het brengt en het zegt gratitude. Je moet gewoon gratitude hebben van deze situatie. Maar je moet wel gratitude hebben van deze situatie. En het is zeer positive energy. Dat komt best wel op voor jullie. Oké? Dus, whatever de situatie is, whatever dat is gespeeld, kijk wat komt daar al goed, wat is de les. Er is altijd, wanneer een situatie is gespeeld, kijk wat is de les van dat situatie en wat heb je geleerd en wat is de les van dat situatie. Oké? Ik wens jullie een zeer prettige ik wens je echt een prettige vierde kwartaal. En ik spreek jullie best wel voor de next kwartaal lezen in de jaar 2019. Dus geniet hiervan, whatever de situatie is, het komt tot een eind. En de situatie dat jullie hebben met iemand in het buitenland, een relatie, als het moet tot een eind komen, laat het, want er is geen liefde. Het is all over geld. En als je vertrouwt deze persoon niet, je moet ze echt niet vertrouwen, omdat whatever gebeurt, het is over geld. Oké? Dus ik ga het even zeggen. Namaste, tot volgende keer.